liefhebbers van de Street View. Nu volgt Hulst Vogelwaarde, wel via Terholen. Omwille van de weersomstandigheden moet ik wel bepaalde routes wijzigen. Dus normaal gezien een stuk ook via de polders, maar nu meer bepaald, dus de exit dan via Terholen. En dan wel de N290 aansluiting. Hier opnieuw even het Michel Stadspad, dus de verbindingsroute van Hulst Zonewinkelcentrum naar de andere kant, naar Hulst Noord. Dus deze prachtige winterbeelden. Hier in Hulst zie je al de voorbereiding voor die vestingscross. Dus de informatie terug te vinden via het net. Dus hier zie je dus ook al die paaltjes die geplaatst zijn van een deel van de route.
Ja, ik zie toch hier aan de linkerkant dat de polderroute nu wel goed toegankelijk is. Ja, anders is de optie feitelijk ter Holen, maar toch wel zie ik hier, even kijken, hier is er wel minder fietsverkeer en voertuigen, dus ja, die langskomen, kan dus wel, ja, het is nog wel iets te moeilijk. Dus zoals je ziet, het wordt wel erger, dat zijn natuurlijk die polderroutes, dus ik ga nu toch wel omkeren maken en via ter Holen.
Soterhole. Hier heb je ook een stuk, je ziet het hier, hè? Dus lokaal. En dan verder de polders kan ik dus niet, via de polders ga ik het fietspad nemen hier van de N290 aan de linkerkant. Dus die route is wel bijzonder goed bij slechte weersomstandigheden. Ja, wordt ook samen opgekuist met de N290 al vroeg in de ochtend. Natuurlijk de polderroutes zijn dan wel korter, maar bon, momenteel is het wel bijzonder moeilijk via de polders. Hè.
Dus via de polderroute kom je dan feitelijk hieruit. Heb je dan dat stuk dat je niet moet doen via Terholen, maar zoals je hier ziet. Dat is momenteel de situatie, kan je hier moeilijk doorfietsen. Hè. Idem ook de andere kant, dus verder via de N290.
En aankomst Vogelwaarde. Dus in principe via Terholen is wel een goede route bij dergelijk weer. Ja, natuurlijk Terholen en de N290 samen, hè, want zeg, voor de polders is het wel lastig. Zo beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe Street View. Dat was Steven Hulst, Vogelwaard via Terholen.